De N383 tussen Marsum en Belsum is weer open. Voor een moment waard de dik sletten voor het verkeer omdat er een vrachtwagen maar stiel bij Bitgem kantelen wie en het verkeer blokkeren. In de ring van de morgen is de vrachtwagen weer op zijn chill ontzet en voortsleept. De vrachtwagenchauffeur is maar lichte verwoestingsoorbrug naar het ziekenhuis. Op het Noordzeestrand in de buurt van camping Stortemelk op Vlieland is juist middag een libbende vlekte toonhaai ongespeeld. De haai van een meter lang, waar het voelt toch mensen niet op het strand kuierden. Zij waskogen informatiecentrum de Noordwester, dat ik een zeeaquarium is. De vlekte toonhaai komt normaal bij, alleen nog voor in zuidelijke patten van de Noordzee. Volleybalvrouw van Snits hebben juist in Zwolle een geweldige prestatie zetten om de volleybalbeker te pakken. In een spannende finale waard bij 3 woen van Peelpoes. Het is voor het eerst toen 1992 dat een Fries team de beker wint. Ik doe waard Snits, Olympia, kampioen. Joen en vannacht dan in de bewolking. Het bleef droeg en het werd een gratis size. Er stiert een stevige zuidenwind. Morgen neemt de bewolking ta en krijgen we middags geregeld rein. Het wordt dus kunnen 9 en 12 graden en er stiert een matige ontkräftige zuidenwind.